Paul Vlaanderen en het Milbourne-mysterie. Een nieuw detective-hoorspel in 6 episoden door Francis Durbridge. Vertaling Johan Bennink, regie Dick van Putten. Vijfde episode, een verrassing voor mevrouw Milbourne. Meneer Vlaanderen, ik heb u toch verteld dat mijn man nog in leven was, niet? U zei dat u geloofde dat hij nog leefde, ja. Nu dan, ik had gelijk. Hij is in leven. Hoe weet u dat hij nog leeft, mevrouw Milbourne? Ik heb hem gesproken. Heeft u nu pas met hem gesproken? Ja, vanmorgen in Londen. De telefoon ging. En toen kwam er een man die zei dat er een persoonlijke oproep voor mij was uit Genève. Het was Karel. En bent u daar zeker van? Absoluut zeker. Hij sprak opgewonden en bezorgd, maar het was Karel. En wat zei hij? Hij zei me dat ik het eerste het beste vliegtuig moest nemen en hem hier ontmoeten. Vanavond om 9:00. Het is nu 9:15, mevrouw Milbourne. Dat weet ik, meneer Vlaanderen. Ik wacht hier vanaf 8:30. Heeft u uw broer verteld van het telefoongesprek? Nee, die is gisteren, voordat de mist optrok, naar Sint Moritz vertrokken. Maar u had hem toch hier in Genève kunnen bereiken? Hij is niet in Genève. Jawel, hij reisde met dezelfde trein als wij. Huh? Hij vertelde ons dat hij hier zakelijk iets te doen had voor hij zou doorreizen naar Sint Moritz. Ja, maar mij heeft hij gezegd dat hij regelrecht naar Sint Moritz zou gaan. Ik kan me niet voorstellen dat hij dan ja, toch... Ja, neemt u me niet kwalijk. Ik zie daar juist iemand die... Ina, ja? Is dat Vince niet, daar Vince? Waar? Daar, met die platina blonde juffrouw. Ja, dat is hij. Is dat een vriend van u? Jazeker, dat is Vince Langham, de filmregisseur. Hij is hier om te proberen Julia Carrington te interesseren voor zijn nieuwe film. Dat boek waar ik met u over sprak, Te jong om te sterven. Ik dacht dat die Julia Carrington helemaal niet meer filmde. Ja, dat is ook zo. Maar Vince is nogal vasthoudend in die dingen. Als die zich iets in zijn hoofd heeft gehaald... Ja, ik kan beter even naar hem toe gaan. Anders komt hij hierheen en dat lijkt me beter van niet. Excuseert u mij even. Hallo, Vince. Noem jij dat zuiver zakelijk? Ik ben bezig met te verdiepen in de lokale kleur, mijn waarde. Die heb je dan al aardig te pakken, zou ik zeggen, niet? Ik kan je niet voorstellen, want ze spreekt geen letter Engels. Oh, maar zo voor mij helemaal geen... Nee, ik wou je alleen maar zeggen dat ik je voor morgenochtend sterkte toewens bij je bezoek aan Julia Carrington. Ik heb zo'n vermoeden dat je die wel nodig zult hebben. Hoe bedoel je dat? Wat ik zeg? Ik heb er vanavond gesproken en ik heb er zo'n flauw ideetje van... dat ze voor een bezoek van jou nou niet bepaald enthousiast is, Vince. Dat is die secretaris natuurlijk weer. Die heeft haar van idee doen veranderen. Toch luiper. Ja, alles wat ik ervan weet. En alles wat ik weet is dat ze met mij een afspraak heeft gemaakt... en dat ze verrekt goed weet dat ze zich daar aan zou moeten houden. Nou, ik hoop dat het je lukken zal. Succes, Vince. Het spijt me, Vlaanderen. Ik moet me niet zo laten gaan. In ieder geval bedankt voor de tip. Ik weet nu tenminste hoe ik het morgenochtend zou moeten aanpakken. Paul, het is nu 11:45. Moeten we niet eens opstappen zo langzamerhand? Ja, dat hangt van mevrouw Milbourne af. Nee. Uw vrouw heeft gelijk. Het is nu wel duidelijk dat Karel niet meer komt. Of misschien is hij er al geweest. Pardon, mevrouw. U bent toch mevrouw Milbourne? Ja? Er is telefoon voor u, mevrouw. Wie is het? Het is een heer, maar hij gaf geen naam op, meneer. Het is telefoon uit Sint Moritz. Waar kan ik het telefoon... De cel daar in de hoek, mevrouw. Och, toe gaat u met me mee, meneer Vlaanderen. Och, natuurlijk. Wacht jij hier even, Ina? Hier, mevrouw. Ja, ik hou de deur wel dicht. Hallo? Met wie spreek ik? Met mevrouw Milbourne hier. Margaret, je spreekt met Karel. Karel? Wat betekent dat nou toch? Wanneer kan ik je zien? Margaret, ik heb liever dat je direct weer naar Londen teruggaat. Ik zal daar weer contact met je opnemen. Ja, maar Karel, je kan me toch zo niet alleen laten? Je moet me nu zeggen waarom... Karel! Karel, ben... Hij is weg. Was het uw man? Ja, ik geloof het wel. De telefoon was niet erg duidelijk, maar... Ja, natuurlijk was het Karel. En hij wilde dat ik naar huis terug ga.
En gaat u terug? Ik weet het niet. Ik weet niet meer wat ik doen moet, meneer Vlaanderen. Nog een kopje koffie, inspecteur? Nee, dank u. We hebben die telefonische oproep toevallig kunnen controleren, meneer Vlaanderen, omdat we dat restaurant voor een andere zaak onder controle hadden. Maar dat telefoontje van mevrouw Melbourne kwam uit een telefooncel uit de stad. Dat dacht ik al, ja. Ja, ik ben het met Naida eens. Ik geloof niet dat Melbourne nog in leven is. Mevrouw Melbourne zelf en haar broer hebben het lichaam toch geïdentificeerd. Jawel, maar het gezicht was totaal onherkenbaar. Ja, dat wel, ja. Gaat mevrouw Melbourne vanmorgen met u mee naar St. Moritz? Het arme mens verandert ieder ogenblik weer van idee, maar ik geloof wel dat ze tenslotte toch met ons mee zal gaan, ja. Hoe laat zijn we daar, Paul? Ja, pas laat vanavond, ongeveer 10:45. Ja, 11:20 om precies te zijn. En verbaast u er zich niet over als u tegen twee vrienden van u opbotst? Vrienden van ons? Ja, Miss Carrington en Danny Clayton. De koffie in Zwitserland is in ieder geval voortreffelijk. Tenminste hier in St. Moritz. Wil je nog? Nee, dank je. Mevrouw Milborn zal zo wel hier komen. Misschien om weer eens te veranderen van idee. Oh, spot er maar niet mee. Nee, ik meen het vrij ernstig. Vrij ernstig, jawel. Nou, kom, ik moet nu gaan kleden. Want ze kan ieder ogenblik komen binnenvallen. Ja, is goed. Dat zal er zijn. Geef mij mijn kamerjas eens even, wil je? We hadden toch beneden afgesproken? Ja. Goedemorgen, Vlaanderen. Oh, ben jij het, Lonsdale? Ik verwachtte je zuster eigenlijk. Goedemorgen, mevrouw. Meneer Lonsdale. Ik zag mijn zuster beneden en ze gaf me het nummer van jullie kamer. Vergeeft u me als ik u stoor, mevrouw Vlaanderen. Ik wou uw man even spreken. Oh, geen bezwaar. Ik wist niet dat je hier logeerde. En ik wist niet dat jullie hier zouden zijn. We zijn gisteravond laat aangekomen. Zeg, Vlaanderen. Mm-hmm. Margaret heeft met een ander verteld over die telefoongesprekken van haar. Huh? Eerst dat in Londen en het andere in Genève. Was het werkelijk Karel die opbelde? Je zuster was er tenminste van overtuigd, ja. Dan zou u dus toch in leven zijn. En is zij hier in St. Moritz? Dat schijnt zo. Ik kan het me niet voorstellen. Vertel eens, had je zware moeilijkheden? Financiële moeilijkheden misschien? Nou, niet meer dan de meeste zakenlui, vermoed ik. Ze firma heeft destijds wel een moeilijke periode doorgemaakt. Maar daar zijn ze nu alweer voor 100% bovenop. Zo, ja. Dus je denkt niet dat hij dat ongeluk gefingeerd zal hebben om daarna te verdwijnen? Goeie hemel, nee. Dat zou niet de eerste keer zijn, meneer Lonsdale. Jawel, maar ik ben er zeker van dat dit hier niet het geval is, mevrouw. Mm-hmm. Als Karel werkelijk zwaar in de moeilijkheden had gezeten, dan zou hij zeker naar mij zijn toegekomen. Of anders een van zijn vrienden. Heeft hij u het geld van je geleend? Oh ja, zeker heeft hij dat. Een jaar of 6 geleden ben ik nog ingesprongen in zijn zaak voor... hoe was dat ook weer? 40.000 jaar. Maar het is zo safe als de bank. Ik maak me daar geen zorgen over. Zeg, hebben jullie er bezwaar tegen als we samen ontbijten? Margaret wacht beneden. Nee, natuurlijk niet. Oh, dan gaan wij vast, Paul. Dan kan jij in die tijd kleden. Goed. En, meneer Lonsdale, hoe is het met uw vriendin, juffrouw Sands? Vrienden? Ja. Nou, dat nieuws is niet al te best... Ik dacht dat het alleen maar een gebroken been zou zijn, maar ze heeft haar knieschijf gebroken. Ja, de stakker schijnt veel pijn te hebben. Heb je haar al gesproken? Nog niet, maar ik ga vanmorgen naar het ziekenhuis. Nou, ik zie je beneden wel, Vlaanderen. Ja, ik ben zo klaar. Hallo? Paul Vlaanderen. Spreekt u mee? Danny Clayton. Zo, Danny. Hallo. Hoe is het ermee? Best. Ben je al met je zwemlessen begonnen? Nee, nog niet, maar ze staan op de agenda geboekt. Van waar bel je op? Ik ben hier in St. Moritz. Huh? We zijn hier naartoe komen vliegen gisteren. Er is hier een klein vliegveld voor sportvliegers. Ah. Zeg, luister eens, we zouden het leuk vinden... als jij en je vrouw vandaag bij ons zouden willen komen lunchen. Als dat mogelijk is, tenminste. Graag, dat doen we. Goed, dan verwachten we jullie zo tegen een uur of één. Ik zal je even het adres geven. Het is Villa Serbolini. Heb je dat? Serbolini. Ja. Oh, het is hierover bekend. Bij de receptie in je hotel zullen ze je wel kunnen zeggen hoe je er komen kan. Neem een slee. Het is mooi weer en het is een aardig toertje. Dat doen we dan. Mooi, tot vanmiddag. Dag, Danny.
Sapristi. Jij kan er wat van, zeg. Ik had niet gedacht dat jij nog zo goed zou schaatsen rijden. Kom, zoiets verleer je niet. Oei, oei, oei. Eventjes zitten. Ik ben dood op. Wacht, hier. Neem die pleet. Dank je. En, Paul, ben je in die hoedenwinkel geweest? Jawel, maar het is niet bepaald een hoedenwinkel. Oh. Ze verkopen er van alles. Kleren, sportartikelen en ook hoeden. Oh, bekend. Van die gelegenheden waar je je arm kunt kopen. Ja, en ik geef je te raden wie er was. Geen idee. Vince Langham. Nee, toch? Ja. Het lijkt wel verstoppertje spelen. Doe die hier in St. Moritz. Zit hij ons achterna bij hem? Dat is precies wat Vince mij vroeg. Maar wat voert hij hier uit? Ja, wat ik wel dacht. Julia Carrington heeft geweigerd hem in Genève te ontvangen. Dus is hij haar naar hier gevolgd. Maar laat ik je nog vertellen van die hoed. Ja? Ik heb met de baas van die winkel gesproken, met Kroner. Charmante kerel. Hij vroeg me direct even bij hem op zijn kantoor te komen. Hé, hey, meneer Vlaanderen. Wat vind ik dat nou toch interessant? U eens te ontmoeten. Ik heb zowat al uw boeken gelezen en daar zijn... Dank u, meneer Kroner. Ik ben hier in verband met een bepaald onderzoek en ik geloof dat u me zou kunnen helpen. Nou, met genoegen, als ik dat kan. Nou, ongeveer een maand geleden is hier een meneer in de zaak geweest. Mm-hmm. En die heeft hier een hoed gekocht. Hij vroeg toen of zijn oude hoed naar zijn adres in Londen gestuurd kon worden. Ja, er komen hier zoveel mensen. Dus, ja, juist dit geval. Misschien weet men er iets van op onze hoedenafdeling. Zou ik even kunnen praten met de bediende die daar dienst heeft? Dat gaat jammer genoeg niet, meneer Vlaanderen. Toen der tijd was daar een Italiaans meisje dat een tijdje geleden hier is weggegaan. Maar wacht eens. Ik meen me toch wel iets over die zaak te herinneren. Ja. Ja, dat meisje is bij me geweest om me te vragen of het mogelijk zou zijn die hoed naar dat adres in Engeland te sturen. Ze vroeg me of ik de meneer even te woord wou staan. Ik herinner me nu dat die persoon er nogal, ja, hoe zal ik het zeggen, nogal ziek uitzag. En nerveus ook. Bekijkt u deze foto eens, meneer Kroner. Graag. Herkent u die meneer? Tja, ik zie zoveel mensen. Nee. Nee, het spijt me, meneer Vlaanderen. Ik zou niet met zekerheid durven zeggen dat dit de man is. Wacht eens. Als ik me goed herinner, was uw vriend toen niet alleen. Hij was in gezelschap van een paar mensen, klopt dat? Ja, dat is heel goed mogelijk, ja. Bedoelt u een groot gezelschap? Nee. Wat ik bedoel, dat is zo'n groepje toeristen die lachen en grapjes maken en zo. Ja. Is het u ook opgevallen dat zij met hem spraken? Nee, dat herinner ik me niet. Maar ik had wel het idee dat hij erbij hoorde. Ik dank u, meneer Kroner. U heeft me een heel stuk verder geholpen, hoor. Kan ik verder nog iets voor u doen in Vlaanderen? Nou, daar ben je dan ook niet veel mee opgeschoten, Paul. Nee, integendeel, Ina. Geloof jij dan dat die Karel Milborn daar was met een gezelschap toeristen? Ik heb de indruk dat de man die hoed kocht de aandacht van zichzelf heeft willen afleiden door te doen of hij bij dat gezelschap hoorde. Maar mevrouw Milborn was toch vrij positief in haar mening dat het de hoed van haar man was en dat het briefje door hem was geschreven. Mevrouw Milborn is een uitstekende actrice, Ina. Dat is ze trouwens altijd geweest. Wou je dan suggereren dat... Ik suggereer niets, kindje, maar... Mijn hemel, het is al 11:45, je moet je verkleden. Ik heb een slee besteld, om 12:30. Een slee? Sapristi, je begint achterlijker te worden, geloof ik. Een slee, liefje, een slee. Pardon, meneer. U bent meneer Vlaanderen? Ja? Ik heb hier een telefonische boodschap voor u. Dank u. Alsjeblieft. Van wie is het, Paul? Oh, van Danny Clayton. Nou, de lunch is afgezegd. Julia Carrington schijnt zich niet goed te voelen. Wat jammer nou. Ik had dat tochtje met die slee juist zo leuk gevonden. We gaan toch een tochtje maken, Ina. We gaan lunchen in Pontresina. Prachtig. Een reus idee. Wil jij mijn schaats even afbinden? Heb je het warm genoeg, Ina? Oh ja, heerlijk. Oh, verrukkelijk, Paul, die sneeuw op die bomen. Ja, het schijnt hier weken achtereen gesneeuwd te hebben. Mm. En ruik je die dertige lucht? Mm. Ik zal je er wel eens aan herinneren als we weer in een Londense mist zitten. Dan hoef je me nou helemaal niet aan te herinneren.
Hoe ver is het eigenlijk naar Pontresina? Maar dan kan je beter aan Ferdi hier vragen. Die kent zijn paarden beter dan ik. Ferdi? Ja? Hoe lang doen we erover naar Pontresina? Oh, niet zo lang, mevrouw. Minuut of 20, 25, denk ik. Oh. Sneeuw is best. Geen last vandaag. Dat is mooi. Heb je al honger? Oh, Paul, je kent me toch. Ik heb altijd honger. Ja. Zeg, ik herinner me nog de eerste keer dat wij in Sint Moritz waren, dat jij... Wat was dat? Dat klonk als een schot. Ja, het kwam van de grens. Van het bosje, dacht ik. Ja. Ja, daar. Achter het bosje staat een vent met een geweer. Bukken, Ina. Bukken. Paul. Ben je geraakt, Ferdi? Oh, mijn arm. Niet erg, geloof ik. Nee, het is niks. Kijk, Paul, kijk eens even, die vent loopt weg. Ja, kon jij zien wie het was? Nee, hij had een doek over zijn hoofd. Ik kan niet... En wat ga jij nou doen? Ja, blijf jij hier, Ina. Ik ga erachteraan. Doe niet zo stom, Paul. Hij heeft een geweer. Bekijk jij die wond even aan de arm van Ferdi. Ik ben zo terug. Is het erg, Ferdi? Ja, van nee. Ik geloof dat het een schaafwond is. Ja, maar het bloed, Ferdi. Ja. Heel erg. Ja, doe die jas eens even uit, ja. Ja, zo. Zo. Zie eens even. Ja. Ja, natuurlijk doet dat even pijn. Hier, ik zal mijn sjaal erom binden. Ach, het lijkt erger dan het is. Zo. Erge pijn doet het niet. Zo, ik moet het wel eventjes flink aantrekken. Zo. Zo. Ja. Wat zou dat nou toch te betekenen hebben, mevrouw? Het is bar en boos. Hè? Zo, nog zal het bloeden wel een beetje minder worden. Ja. Even je jas weer aan. Ja. Voorzichtig maar. Ja, zo gaat het wel weer. Dank u wel, mevrouw. Oh, hè, daar komt mijn man gelukkig weer. Heb je hem kunnen herkennen, Paul? Nee, die bomen staan daar vrij dicht op elkaar. En het is in dit geval vrij gevaarlijk. Ja. Want je hebt geen uitzicht en geen dekking natuurlijk. Nee. Hoe is het ermee, Ferdi? Oh, best, meneer. Mevrouw heeft me goed verbonden. Nou, vooruit. Ga jij naast mijn vrouw zitten? Oh, nee, waarom? Ja, doe nou. Zo. Oh. We kunnen beter teruggaan naar Sint Moritz. Ja, natuurlijk. Wat heb je daar, Paul? Hier, kijk eens, een sigarettenkoker. Die zal onze vriend wel verloren hebben, denk ik. Misschien staan er initialen op. Ja, kijk maar eens. Aan V, met liefst van J. Aan V. Ja, ik weet aan wie je denkt, Ina. Maar ik kan me Vince toch niet voorstellen terwijl hij op iemand schiet. Behalve dan als hij achter de camera staat. Zo. Nou, Ferdi, ik breng jullie terug naar Sint Moritz. Ach, kom meneer, maak geen omslag. Het komt best in orde allemaal, hoor. De dokter komt zo, meneer Vlaanderen. Het spijt me dat ik u al die last bezorg, meneer Schmid. Helemaal geen moeite, meneer Vlaanderen. Het is voor ons een genoegen om vrienden van meneer Nijder bij te staan. Hij is een beste collega van ons hier in het Engadin. Zeg, meneer Vlaanderen, die sigarettenkoker... Ja? Denkt u dat die verloren is? Of dat die opzettelijk daar is neergegooid? Mijn compliment. Dat is een goede vraag. Ja, het kan allebei natuurlijk. Die inscriptie, V aan J, zegt die u iets? Oh, er zijn een heleboel mensen wie naam begint met die letters. U kunt dat ding rustig onderzoeken op vingerafdrukken. Ik had handschoenen aan. Dat zullen we direct doen. Nog één vraag. Denkt u dat deze aanslag op uw leven, als het dat inderdaad is geweest... iets uitstaande heeft met die Milbornzaak? Ja, dat denk ik wel, ja. We zijn direct aan het speuren geslagen naar die Carl Milborn... direct nadat meneer Nijder ons had opgebeld. Maar zonder enig resultaat. Ja. Ah, daar is de dokter. Zo, heren. Dank u. Ik geloof niet dat het nog nodig is voor u om te wachten. We hebben de wond van Ferdi behandeld. Hij kleedt zich nu aan. Het is nogal onschuldig aangekomen. Mooi, ik dank u wel, dokter. Meneer Schmid, kan ik even met u meegaan naar het bureau? Ja, natuurlijk, meneer Vlaanderen. Ah, mevrouw Vlaanderen. Oh, dag meneer Lonsdale. Margaret is bij me. We zitten daar ginds. Voelt u er iets voor om bij ons te komen zitten? Graag, heel vriendelijk van u. Voorzichtig, voorzichtig. Ja. Ik zie je glad langs die baan. Ah, bent u daar? We zagen u daar zo in uw eentje zitten en we dachten dat u het wel gezellig zou vinden om bij ons te komen. Erg vriendelijk. Hebt u gereden? Nee, vanmiddag niet. Ik ben erg lui vandaag. Is uw man in het dorp? Ja, hij had een paar dingen te doen. Maar hij beloofde... Die kamer zoekt iemand.
kan het voor mij zijn? Mevrouw Milburn. Nee, dit is mevrouw Milburn. Ja? Telefoon voor mevrouw. Zal ik gaan maken? Nee, nee, ik ga wel. Waar is de telefoon? Hier? Daar mevrouw, vlak achter de ingang links. Oh, dank u. Ja, ik ga even met je meemaken. Wel, nee, waarom? Ik ben zo terug. Ik vrees dat het verblijf hier te veel van Margaret zenuwen vergt. Als ik thuis was geweest, zou ik het er sterk hebben afgeraden hierheen te gaan. Waarom? Omdat al die telefoontjes zijn spijt en ook ondanks dat wat Margaret al beweert... U niet gelooft dat Karl Milburn nog in leven is. Als dat wel zo zou zijn, wie was dan die dode man? En waarom in vredesnaam droeg hij de kleren van Karl en al die papieren van? Dat is een goede vraag, zou een politicus zeggen. Maar dat zeggen ze alleen als ze het antwoord weten. Weet u er een antwoord op, mevrouw Vlaanderen? Nee, maar ik ben geen politicus. Wat zegt uw man er eigenlijk van? Ik bedoel, hoe denkt hij erover? Hij moet er toch enig idee van hebben wat er allemaal achter kan zitten. Ik denk dat Paul, zoals alle echtgenoten trouwens, niet alles aan zijn vrouw vertelt. En dat geloof ik nou weer niet. Ik denk dat u toch een politicus bent, mevrouwtje. Oh, daar komt Margaret. En ze ziet er weer eens heel bezorgd uit. Ja, inderdaad. En wat is er, Margaret? Ik had Londen aan de telefoon. Mijn huishoudster, mevrouw Rhodes. Er was iets met de elektrische leiding. Ze heeft het geprobeerd zelf te repareren. En nu heeft dat stomme mens... Is het ernstig? Ze heeft een shock gehad, denk ik. Ik ga terug, Morris. Morgen met de eerste gelegenheid. Ja, moet je dat nou werkelijk? 10-1 dat je er toch niets aan kunt doen als je daar bent. Misschien niet, maar ik voel me toch in zekere zin medeschuldig als ik nu wegblijf. Doe maar wat je goed doet, Margaret. Wil je thee? Ja, dat is goed, ja. Mevrouw Vlaanderen? Heel graag. Oba. Ben jij dat, Paul? Nee, met Danny Clayton. Oh, hallo, Danny. Dag, Ina. Hoe gaat het ermee? Met mij best. Nee, klinkt anders niet zo. Kan ik je man even spreken? Ja, het spijt me, maar hij is er niet. Oh. Ik zit al de hele middag op hem te wachten. Ik dacht eigenlijk toen de telefoon ging dat hij... Wacht, daar is hij net. Het spijt me, Ina, dat ik zo laat ben. Ik was blij dat... Wie is er aan de telefoon? Danny Clayton, hij moet jou hebben. Oh, dank je. Ja? Hallo Vlaanderen. Ik wou je even zeggen hoe het me speet vanochtend dat die lunch niet kon doorgaan. Is Miss Carrington weer beter? Ja, ze is weer helemaal in orde hoor. Maar ze wil het met alle geweld goedmaken. En ze vraagt of jullie vanavond kunnen komen dineren. Ja, dat is wel een kort dag, niet? Dat weet ik. Maar zie je wel dat je er aan mouw aan past. Hè? Vraag het Ina. Ja, Ina, Julia vraagt ons te eten vanavond. Voel je er iets voor? Ik laat het helemaal aan jou over, Paul. Oh. Nou, goed, Danny. 8:00. Schrik dat. Fantastisch. We verwachten jullie dus. Tot vanavond. Paul, wat is er in hemelsnaam met je gebeurd? Waar ben je geweest? Ik heb doodsangst uitgestaan. Oh, kom nou, kindje. Je kent me toch? Ja, ik had je moeten telefoneren natuurlijk, maar ik had zoveel te doen. Vertel eens, Ina. Heb je Lonsdale vanmiddag nog gezien? Ja. Ik heb met hem en Maker thee gedronken. Ze gaat terug naar Londen. Haar huishoudster heeft een ongeluk gehad. Zoals we helemaal over haar toeren. Ah. Wanneer gaat ze precies? Weet je dat ook? Morgenochtend vroeg, geloof ik. Hoewel, ze hadden nogal moeite met het reserveren van een plaats in het vliegtuig. Juist, ja. Wat heb jij, Paul? Huh? Nee, niets, kindje. Ik dacht even na. Wil jij even een bad voor me klaarmaken? Ja, goed. Je voert iets in je schild, Paul Vlaanderen. Zo, ben je er eindelijk? Ja, ik heb even een paar andere schoenen gehaald. Ik kan deze niet de hele avond aanhouden. Mijn hemel, wat sneeuwt het. Ja, kom daarin. Dat is helemaal. Oké. Zo. Hoe lang rijden we erover, chauffeur? Een kwartiertje, meneer. Ja, we zijn erg laat, Ina. Het is bij 8:00.
Zo dik heb ik het nog nooit zien sneeuwen. Hier zijn we bij de hoofdingang, meneer. Villa Cervolini, ja. Hier rechts. Dank je. Ja, daar is het hek. Ik zal het hek even openmaken, meneer. Graag. Het is hier lekker warm. Spijt me dat we eruit moeten. Oh, het is buiten niet zo koud als het eruit ziet, denk ik. Ik help het je wensen. Ik geloof dat hij die hekken niet open kan krijgen. Nee. Oh, hij komt weer terug. Spijt me, meneer. Ik kan die hekken niet open krijgen. Ze zitten vast door de sneeuw. Nee. Hoe ver is het eigenlijk naar de ingang van de villa? Kijk, u kunt de lantaarns hier zien door de bomen. Ja? 2 of 3 minuten hoogstens. Ja, ik kan natuurlijk ook wachten tot ik de sneeuw opgeruimd heb. Nee, we lopen wel even. Dat lijkt me ook beter, meneer. Wat vind jij, Ina? Ik vind het best. Hoe laat zal ik u ophalen, meneer? Nou, laten we zeggen 10:30. Nou, ik heb die sneeuw dan wel opgeruimd. Dan zal ik door de deur voorrijden. Goed, graag. Klaar, Ina? Ja, ik wacht op jou. Heerlijk, hè? Dat stappen door die droge sneeuw. Ja. Wat een prachtige avond. Ja. Waar denk jij aan, Paul? Huh? Och, niets bijzonders, Ina. Ik loop zomaar wat te piekeren, dat is alles. Wat is er vanmiddag eigenlijk gebeurd? Nou, ik heb iemand gesproken, een inspecteur hier. Een collega van Nijder, zeker Schmid. Op zijn bureau heb ik een paar telefoontjes afgedaan. Ik heb ook met Sir Graham gesproken. Met Sir Graham? Ja. Ik was onder andere benieuwd te horen hoe het met die Dolly Brazer ging. Dolly Brazer? Ja, je herinnert je dat meisje dat ze zo hebben afgetuigd. Mm-hmm. Nou, ik ben blij te horen dat ze het goed maakt. Maar ze zal nog wel een paar weken in het ziekenhuis moeten blijven. Heeft ze nou een verklaring afgelegd? Nee, nog niet. Maar Sir Graham denkt dat ze dat binnenkort toch wat zal doen. Ze schijnt gisteren nog naar me gevraagd te hebben en... Het is Ina. Hoorde je dat? Wat? Ik zou daar een eet op hebben durven doen dat ik iemand hoorde roepen. Luister dan. Hoor je het nou? Het lijkt wel van iemand die eigen pijn heeft. Uit welke richting komt het? Over daar, geloof ik. Bij die heesters. Oh, daar. Ja, daar kan wel. Blijf jij hier, Ina. Op het pad. Als ik je hulp nodig heb, dan kan je... Nee, ik blijf bij je. Wat is dat daar, Paul? Waar? Daar, op de grond. Oh ja, ik zie het. Wat is dat? Een mes. Wat was het bloed dan? Ja, het klinkt alsof... Nou ja, wacht jij hier. En blijf waar je bent. Hè? Ja, hierheen, Ina. En voorzichtig, het is daar glad. Ik heb hem. Hij ligt bijna helemaal bedolven onder de sneeuw. Ja, wie is het, Paul? Ja, ik weet nog niet. Ik zie alleen zijn jas. Ja, help eens een handje, Ina. Ja. We moeten hem eerst onder die sneeuw vandaan zien te krijgen. Kijk toch. Zo, ja, en haal die sneeuw daar nog eens weg. Ja, zo. Ja, zo. Nou, ik zal proberen om bij zijn schouders op te tillen. Gaat het? Ja. Zo. Ja, zo is het goed. Ja. Ina. Kijk. Het is... Vince Langham? Vince, kan je maar verstaan, Vince? Kunnen we hem niet beter zo laten liggen, Paul? Eerst even hulp zien te halen in het huis. Ja, dat is wel verstandiger, ja. Paul, jij het? Paul? Ja, ja. Rustig maar. We halen je hier direct wel weg. Ina zal hulp gaan halen in het huis. Nee, wacht. Ik moet je iets zeggen. Ja? Wat dan? Wat heb je me te zeggen, Vince? Ik moet je... Oh, ik moet je iets zeggen. Over Carl. Carl Milbourne. Ja? Ga verder, Vince. Die hele geschiedenis... is begonnen... met Carl Milbourne en... Ja, en wat? En... Wat dan? En... Te jong
om te sterven. Een verrassing voor mevrouw Milborn was de vijfde voorlaatste aflevering van Pauw Vlaanderen en het Milborn-mysterie, geschreven door Francis Durbridge en vertaald door Johan Bennek. Jan van Ees speelde Pauw Vlaanderen, Eva Janssen, Ina zijn vrouw. Verder hoorde u Huip Orizant, Feestje Arone, Jan Borkus, Rob Geraerts, Willem Vaassen, Hans Veerman, Paul van der Lek, Wim Bari, Tony Fuletta en Jan Verkoeren. Technische realisatie Henk van der Steeg en Sien Vonk en de regie had Dick van Putten. Volgende week de zesde, en dat is ook de laatste aflevering van Pauw Vlaanderen en het Milborn-mysterie. Pauw Vlaanderen en het Milborn-mysterie. Een nieuw detective-hoorspel in 6 episoden door Francis Durbridge. Vertaling Johan Bennink, regie Dick van Putten. Zesde en laatste episode. Tot ziens in Londen. Milborn? Ja? Ga verder, Vince. Die hele geschiedenis is begonnen met Karl Milborn en... En wat? En te jong om te sterven. Je bedoelt dat boek van Richard Randolph? Ja. Paul, ik heb dat boek geschreven. Wat? Ik ben Richard Randolph. Paul, ik heb zo'n idee dat hij niet weet wat hij zegt. Ik weet heel goed wat ik zeg, Ina. Ik heb dat boek een tijd geleden geschreven en stuurde het naar Karl Milborn. Het ging in het boek over iets dat iemand was overkomen. Julia Carrington? Ja. En daar heb je met Karl Milborn over gesproken? Ja, dat heb ik, ja. Zo. En Vince, vertel nou eens, wat is er vanavond gebeurd? Had je een afspraak met Julia Carrington? Ja. Clayton belde me op en die zei me dat ze me wou spreken. Ik was op weg naar het huis hier, toen ik van achter werd aangevallen en... Oh. Komt hij er bovenop, dokter? Jawel. Hij mag alleen niet vervoerd worden, meneer Clayton. Hij zal zeker vannacht hier moeten blijven. Kan dat wel, Danny? Natuurlijk kan dat. Ik heb er al met Miss Carrington over gesproken, maar ze is wel nieuwsgierig over dit geval. Om het maar eens zacht uit te drukken. Nieuwsgierig? Nou ja, ze zou wel graag willen weten wat hij daar deed. Op dat uur van de avond in haar tuin. Maar een uur geleden heb je hem opgebeld. Je zei me dat Miss Carrington wou spreken. Ik? Heb ik u opgebeld? Ja. Oh, dat moet een vergissing zijn, meneer Langham. Ik heb u helemaal niet opgebeld. Dat is wel waar. U hebt gezegd dat ik hier moest komen. U zei zelf... U moet u rustig houden, meneer Langham. Dat is noodzakelijk. Spijt me, heren, maar u moet nu verder niet meer met hem spreken. Natuurlijk. Neem me niet kwalijk, dokter. Probeer wat te slapen, Vince. Morgen praten we nog wel even verder. Ja. Goeienacht. En bedankt voor alles, Paul. Die man liegt. Dat is zo duidelijk als wat, meneer Vlaanderen. Het spijt me, maar ik ben het daar niet mee eens, Miss Carrington. Wilt u zeggen dat u Danny niet gelooft als hij zegt dat hij meneer Langham niet heeft opgebeld? Ik geloof zeer zeker dat iemand Vince heeft opgebeld. Oh. Als het Danny niet was, dan moet het iemand geweest zijn die zich voor hem heeft uitgegeven. Dat is mogelijk, natuurlijk, maar waarom zou iemand zich... Ik vind die hele geschiedenis heel erg onaangenaam.
Als de kranten hierachter komen... Zou het eigenlijk wel zo'n ramp zijn als de kranten die story publiceerden, Miss Carrington? De hele geschiedenis, meen ik. Wat bedoelt u? Wil jij soms suggereren dat Julia iets met deze zaak uitstaande heeft? Ik suggereer alleen dat het nu zo langzamerhand tijd wordt dat Miss Carrington mij de waarheid vertelt over haarzelf en de waarheid over Karen Milburn. Wat weet u over Milburn? Milburn heeft u gechanteerd. Nee? Miss Carrington? Ja. En dat doet hij nog. Denkt u niet dat u er beter aan zou doen mij daar wat meer over te vertellen? Het is begonnen in Hollywood. Is het niet zo? Ja. Al jaren geleden, toen u aan de drank verslaafd was. Ja, ik dronk veel toen. Ik hield me schuil in een flatgebouw in Santa Barbara. De weekends ging ik daar meestal op mijn eentje naartoe. Oh, ik stond werkelijk aan de top in die dagen, maar ik was niet gelukkig. U kunt niet weten waarom ik ongelukkig was toen, meneer Vlaanderen. Maar op een nacht, nadat ik heel veel gedronken had, heb ik het huis in brand gestoken. Ik werd gered, maar verscheidene mensen verloren daarbij het leven, ook Danny's moeder en vader. Gaat u verder, Miss Carrington? Na de brand had er natuurlijk een onderzoek plaats. Ik ging toen naar de productieleider en vertelde hem de hele geschiedenis. Natuurlijk was ik bereid de volle verantwoordelijkheid te aanvaarden voor wat ik gedaan had, maar hij wilde daar niets van horen. We waren op de helft van de film waar we mee bezig waren en hij zei... Enfin, u kunt wel raden wat hij ervan vond. De enige persoon die wist dat ik in Santa Barbara was in de nacht van de brand was de beheerder van het flatgebouw. De filmmaatschappij betaalde hem $40.000 om zijn mond te houden. Niet alleen dat, maar ze bezorgde mij ook een alibi. Dat moet een afgrijzelijke tijd voor u geweest zijn. Dat was het inderdaad, mevrouw. En toen Danny van de kostschool kwam, nam ik de zorg van zijn verdere opvoeding op mij. Een tijd later trok ik me terug uit het filmleven en ik ging in Europa wonen. En toen, op een dag, kwam Karel Milburn bij me. Hij toonde me een manuscript van een boek getiteld Te jong om te sterven. Zodra ik het las, begreep ik dat het mijn levensgeschiedenis was. Dat het was gebaseerd op mijn leven in Hollywood. Ja. Randolph hoorde uw geschiedenis van de beheerder van dat flatgebouw en baseerde zijn roman daarop. Milburn zei me dat hij Randolph was. Zei hij dat hij Randolph was? Ja. Hij was de auteur en bezat alle rechten van het boek. Natuurlijk smeekte ik hem het boek niet te publiceren. Hij stemde daarin toe, maar zoals u zult begrijpen, onder bepaalde voorwaarden. Hoeveel hebt u aan Melbourne betaald? Tot aan de dag van dat ongeluk ongeveer 40.000 pond. 40.000 pond? Ja. Voelde u zich opgelucht toen u van dat ongeluk hoorde? Dat spreekt, meneer Vlaanderen. Ik dacht dat dit het eind van de ellende zou zijn. Maar dat was het niet. Kort na dat ongeval werd ik opgebeld door mevrouw Milburn. Ze zei dat ze er bewijzen van had dat haar man nog in leven was. En ze vroeg me of ik iets van hem had gehoord. Wat had u daarop geantwoord? Ik loog. Ik heb haar gezegd dat ik haar man nooit had ontmoet. Ja, gaat u maar verder, Miss Carrington. Ongeveer een week geleden werd ik door Karl Milburn zelf opgebeld. Hij zei me toen dat hij nog een bedrag eiste van $60.000. Heeft hij u een plaats genoemd waar u dat geld zou moeten deponeren? Nee. Hij zei me eenvoudigweg dat ik naar Sint Moritz moest gaan en daarom moest afwachten wat ik verder zou horen. En heeft u al iets gehoord? Nee, nog niet. Ik heb Julia gesmeekt om naar de politie te gaan, maar die wilde ze niet van horen. Ten slotte heb ik het toch zo ver gekregen dat ze zich met jou in verbinding zou stellen. Toen, op het laatste moment, op de dag dat jij hier aankwam... Heeft ze de zaak niet doorgezet? Ja. Ja, maar dat is nu niet meer het geval, meneer Vlaanderen. Ik heb u nu de hele waarheid verteld. Wat moet ik nou doen? Wat moet ik doen, meneer Vlaanderen? Voor mij bestaat er niet de minste twijfel aan wat u moet doen, Miss Carrington. Niet de minste. Het sneeuwt lang zo hard niet meer. Nee, zeker niet.
Moeten we nog ver? Nee, we zijn er bijna. Het hotel is hier om de hoek. Zeg, Paul. Huh? Ik heb eens nagedacht over Danny Clayton en dat auto-ongeluk in Genève. Ja? Wat denk jij nou? Zaten ze nou achter ons aan of achter Danny Clayton? Waarom zouden ze Danny Clayton willen vermoorden? Nou, hij heeft toch geprobeerd Julia over te halen en de politie te gaan vanwege de chantage. Dat zegt hij. Geloof je hem niet? Er is natuurlijk nog een andere uitleg. Dat ongeluk kan een tevoren beraamd plan geweest zijn. Ik begrijp je niet, Paul. Wat voelde jij precies, Ina, na dat ongeluk? Je had medelijden met Danny, is dat niet zo? Ja. Jij dacht werkelijk dat hij aan onze kant stond. Waarom niet, liefje? Natuurlijk dacht ik dat. Of wil je suggereren dat die gedachte aan ons is opgedrongen? Ik suggereer niet, Ina. Alleen als ik jou was, zou ik Danny nog maar niet van onze lijst van verdachten schrappen. Nog niet. En Vince Langham ook niet. Als de zaak eenmaal tot een oplossing is gekomen. Oh, goedenavond, mevrouw. Is meneer bij u? Hij komt zo. Hij rekent af met de chauffeur. Adres hij al. Paul, de directeur wil je even spreken. Goedenavond. Meneer Vlaanderen. Mag ik u vragen, is meneer Lonsdale een vriend van u? Nou, dat wil zeggen, we kennen meneer Lonsdale, ja. Er is namelijk iets pijnlijks gebeurd. Een van de meisjes kwam meneer zijn kamer binnen. Ze dacht dat hij leeg was. Ze hoorde gekreun uit de richting van de badkamer. Het bleek dat meneer Lonsdale te veel van een bepaald soort tabletten had ingenomen. Hij was erg ziek. Het meisje heeft mij toen laten roepen en ik heb direct de dokter laten komen. Ja? En wat verder? Ik zag een brief liggen op het nachtkastje, geadresseerd aan mevrouw Milbourne. En stak die in mijn zak. Zodra meneer Lonsdale bijkwam, vroeg hij ernaar. Ik gaf hem terug en hij verscheurde hem onmiddellijk. De dokter is van mening dat meneer Lonsdale een poging heeft gedaan om zichzelf... Ja. Heeft u dit aan mevrouw Milbourne, de zuster van meneer Lonsdale, verteld? Nee, het is gebeurd nadat zij vertrokken was, meneer. Vertrokken? Ik dacht dat ze morgen zou gaan. Nee, meneer, ze is vanavond natuurlijk vertrokken. Zo. En hoe is het nu met meneer Lonsdale? Oh, het schijnt al wat beter te zijn. Ik dacht dat het verstandig was u even op de hoogte te brengen, meneer Vlaanderen. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Nou, het is heel vriendelijk van u. Ik zal eens even naar boven gaan. Eens met hem praten. Kamer? 32, meneer. In de dépendance. Dank u. En ga jij maar naar de kamer, Ina. Ik ben zo bij. Hoor. Goed, Paul. Wat een onzin van de Luigi om hier naar boven te sturen, Vlaanderen. Wat is er eigenlijk precies gebeurd? Nou, ik had de hele dag al barstende hoofdpijn. Ik nam dus een paar van die tabletjes die ik altijd gebruik. Ja? Misschien heb ik wat te veel genomen. Er is alles meer gebeurd. En ik denk dat het nog wel eens zal gebeuren. Zo, ja. Ah, ik ben in ieder geval blij dat het dus een vals alarm was en dat je je nu beter voelt. Oh, ik geef je de verzekering, Vlaanderen, dat ik me weer prima voel. Niets om je ongerust over te maken. Zo, gelukkig dan maar. Zeg, mag ik even gebruik maken van je telefoon? Ja, natuurlijk. Merci. Ja, met Vlaanderen. Verbindt u mij even met mijn kamer, wilt u? Ina? Oh ja, nou, het is in orde, hoor. Er is niets bijzonders. Hij had hoofdpijn en toen heeft hij wat te veel tabletjes ingenomen. Dat was alles. Ach, maar nee, dat was allemaal onzin. Over 5 minuten ben ik boven. Goed, Ina. Als ik die idioot van de baas zie, zal ik hem eens vertellen hoe ik over hem denk. Ja, slaap eerst maar eens goed uit en vergeet het maar. Zeg, je zuster is vanavond vertrokken, heb ik gehoord. Ja, ze heeft nog in Zürich een plaats kunnen krijgen in dat nachtvliegtuig naar Londen. Het kwam door een huishoudster, weet je. Die heeft een ongelukje gehad en dan maakt Margaret ze daar weer bezorgd over. Ja, mijn vrouw vertelde me zoiets. Nou, goeienacht aan mij. Goeienacht. En wel te rusten. Ina? Ik ben in de badkamer. In een seconde ben ik bij je. Waar is je handspiegel, Ina? Een handspiegel? Ja? Op de toilettafel. Paul? Wat betekende dat telefoontje eigenlijk vanuit de kamer van Lonsdale? Wat doe je nou? Wat moet je nou met die handspiegel? Er lag op de schrijftafel van Lonsdale een stuk vloeipapier dat kennelijk net gebruikt was. Dus vroeg ik hem of ik even bellen mocht. Ja? De telefoon staat er ook op dat bureautje, begrijp je? Mm-hmm. Ik pikte dat stuk vloeipapier terwijl ik met jou belde en stak het in mijn zak. Ja, ja. Het is gelukkig nog vrij schoon. Eens kijken of ik iets ontdekken kan. Ja, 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 hier. Hier, lieve Margaret. Diep geschokt door alles wat je me verteld hebt.
wil niet betrokken worden in die, eens kijken, zaak. Ja, in die zaak. Nou ja, verder is volkomen onleesbaar. Wat bedoelt hij dan mee? Welke zaak? Ja, dat kan de Middelbornzaak zijn, veronderstel ik tenminste. Maar waarom zou hij aan zijn zuster zoiets schrijven? Hij zal toch niet denken dat zij verantwoordelijk is voor... Paul! Je denkt toch niet dat Margaret Milburn de persoon is die achter die hele intrigue zit? En dat ze nu wil proberen haar broer daarin te betrekken? Ja. Naar aanleiding van die brief en die zelfmoordpoging? Ja. Dat zou wat moois zijn als we al die tijd die mevrouw Milburn onderschat zouden hebben. Ja. Maar het zou nog mooier zijn als we al die tijd de heer Lonsdale hadden onderschat. Heb je je krant? Ja. Laten we maar naar de ontbijtzaal gaan, hè? Als jij zover bent, tenminste. Oh, mijn maag zit al een half uur te brommen. Oh, kijk eens, daar hebben we Lonsdale. Goedemorgen. Hoe voelt u zich vanmorgen, meneer Lonsdale? Ik voel me best, dank u. Het spijt me als ik u gisteravond heb laten schrikken, mevrouw. Je ziet er best uit, Lonsdale. Amuseer je mij vanmorgen. Dank je. Apropos Vlaanderen, ja? Dat vergat ik je gisteravond nog te vragen. Heb jij van de politie nog iets naders gehoord over Karl Milborn? Geen woord. Maar mocht ik iets horen, dan hou ik je wel op de hoogte. Graag. Maar ik hou je van je ontbijt af. We zien je misschien nog wel aan de lunch. Ja, dat zeker. Dag, mevrouw Vlaanderen. Meneer Lonsdale. Meneer Vlaanderen. Ja? Telefoon voor u, meneer. Oh, hier, neem jij de krant dan mee? Ja. En ga alvast aan tafel. Hè? Goed, Paul. Deze kant uit, meneer. Ja. Hallo? Met mevrouw Vlaanderen. Spreekt u mee? Danny Clayton. Oh, goedemorgen, Danny. Ik was juist van plan je na het ontbijt even te bellen. Het lijkt me beter, Paul, als wij van vanmorgen een afspraak ergens maken. Dan kunnen we daar even praten. Wat is er gebeurd? Julia werd een half uur geleden opgebeld. Je kunt wel raden wie dat was. Ja. Nou, waar kan ik je zien? Het lijkt me beter om niet naar je hotel te komen. Nee? Er is een bruggetje over dat Cresta-beekje. En daar staat aan je rechterhand een bank. Het is recht tegenover. Ja, ik weet al waar je bedoelt. Over 20 minuten ben ik bij je. Zo, hallo. Het spijt me. Ik ben een beetje laat. Oh, niet. Ik ben ook net hier. Nou, vertel eens. Hoe verliep dat telefoongesprek? Nou, Julia was zelf aan de telefoon, hè? Ze zei dat het dezelfde stem was als de vorige keer. Ja? Dezelfde vent. Hij zei dat hij Karl Milborn was en dat hij een laatste betaling wilde van $200.000. En wat heeft Julia daarop geantwoord? Ze heeft gedaan wat jij er hebt gezegd. Ze stemde in alles toe. Goed zo, ga verder, Danny. Ja, nou, de opdracht is vrij eenvoudig. Ja? Ik moet dat geld naar Londen brengen en op vrijdagavond om 8 uur precies... moet ik dit nummer opbellen. Dit, ik heb het op een papiertje geschreven. Hier, kijk. Putney 1347, zie je dat? Putney 1347? Ja, ja. Het is waarschijnlijk de bedoeling dat onze vriend dat telefoontje daar zal afwachten... en een afspraak zal maken waar ik hem zal ontmoeten. Waarschijnlijk wel, ja. Vrijdag. Dat betekent voor ons 4 volle dagen. Ja, ga jij je gang nog maar verder en hou je aan mijn instructies. Ja, maar je bent toch wel zeker van je zaak, hè? Je weet al wat je doet. Ja, Danny, ik weet wat ik doe. Goed dan. Jij bent de baas. Oh ja, hoe is het met Vince vanmorgen? Veel beter, gelukkig. De dokter is er even geweest en hij kan vanmiddag terug naar zijn hotel. Mooi. Nou, tot ziens dan. In Londen. Tot ziens in Londen, Danny. Ik ga even weg, Paul. Moet jij nog iets hebben? Ja, sigaretten, kindje. Ja, goed. Oh, je bent niet bepaald opgewekt, Dina. Ben je niet blij weer terug te zijn? Oh, ik ben door het dolle heen. Ik kan bijna niet wachten om mijn boodschappen te gaan doen. Je vindt het heerlijk weer thuis te zijn, wat? Mm. Ik wed er wat onder dat je voor geen geld van de wereld terug zou willen naar Sint Moritz. Stel me eens op de proef. Ja? Neem me niet kwalijk, meneer. Ja, wat is dat, Johnny? Hier is inspecteur Lloyd voor u. Oh, laten we binnen. Ja. Gaat u maar binnen, meneer. Hallo, meneer Vlaanderen. Prettig u weer te zien. Inspecteur.
We hebben dat nummer voor u nagegaan. Ja? Het is een telefooncel, Putney Heath. Hé, hey, een telefooncel? Ja, ik heb die cel aanstaande vrijdag van vroeg af onder controle. Als de heer Clayton opbelt, wordt zijn gesprek op de band vastgelegd. Juist, ja. En wat ik zeggen wou, we hebben de heer Clayton al gesproken. Hij logeert in het Savoy Hotel. Dat weet ik, ja. Nou, dan ga ik maar. Ik heb nog meer te doen. Tot ziens. Tot ziens en bedankt. Ja? Hallo? Ben jij daar, Paul? Ja, met wie? Met Vince. Vince Langham. Hallo, Vince. Hoe is het met jou? Na omstandigheden redelijk wel, dank je. En dat is ook de reden dat ik je opbouw, jongen. Ik besef heel goed dat ik jou nog lang niet genoeg heb bedankt voor alles wat je voor me gedaan hebt. Ach, kom. Het was alleen puur geluk dat we net in de buurt waren, dat is alles. Wanneer kunnen we samen een etentje hebben? Oh, zeg maar. En wat zou je zeggen van vrijdagavond? Vrijdag? Vrijdag gaat misschien een beetje moeilijk. Kunnen we het niet uitstellen tot de volgende week? Ja, natuurlijk. Bel me aan het eind van de week dan even op. Dat doe ik. En bedankt voor het telefoontje. Tot ziens dan. Dag, Vince. Ja, vind je het erg om die radio even af te zetten, Ina? Oh, natuurlijk. Je bent een beetje ongedurig vanmorgen. Ik begrijp niet dat ik nog niks van Danny Clayton gehoord heb. Heb je geprobeerd hem te bellen? Ja, ik ben een ezel geweest. Ik had niet direct alles aan de politie moeten overlaten. Ja. Ik had zelf naar Putney Heath moeten gaan. En moeten wachten tot... Ja, wat is dat, Jari? Inspecteur Lloyd, meneer. Oh ja, dank je. Kom maar in, inspecteur. Goedemorgen, mevrouw. Goedemorgen, inspecteur. Blijf jij nog even, Jari. Is dat de bandrecorder die u daar hebt? Ja. Alles is precies volgens plan verlopen, gelukkig. Zo. Nou, neem jij het apparaat, Charlie, en stel hem in. Ja, meneer. Voorzichtig. De band zit erop. Vertel op. Wat is er gebeurd? Er stond een man in de cel toen Clayton opbelde. Hij had een soort sjaal tot voor zijn ogen, dus we konden niet goed zien wie het was. In het begin tenminste niet. Toen hij uit de cel kwam, zijn we hem gevolgd tot Notting Hill Gate. Hij schijnt daar een flat te hebben. Hij heet Spinner. Geen onbekende voor ons. Hebben jullie hem gepakt? Nee. Ongelukkig. Zo stom zijn we niet, meneer Vlaanderen. Het gaat ons tenslotte niet om de heer Spinner. Het is klaar, meneer. Ja, dank je, Charlie. Ja, en ga nu maar. Wilt u vooral goed naar dit telefoongesprek luisteren, mevrouw Vlaanderen? Huh? Luistert u vooral goed? Waarom juist ik? Dat zult u wel merken. Kan ik hem aanzetten? Ja, ja, ga je gang maar. Van die man. Ik hoopte dat u dat zou zeggen, mevrouw. Dat is die kerel die de zogenaamde door Paul gehuurde wagen hier heeft gebracht. Hij zei toen dat hij Stone heette. Met die bom erin? Ja. Klopt, mevrouw Vlaanderen. Zo, dus Stone, of Spinner, zoals hij zich nu noemt, schijnt nu dan te werken voor een zekere meneer Leslie. Ja, en dat is dan weer een schuilnaam voor... Ik neem aan dat die club op het moment in het oog gehouden wordt. Ja, wat dacht u? De tent staat onder voortdurende bewaking. En van vanavond 8 uur af is de buurt omsingeld. Goed. U zult er vanavond zeker wel bij willen zijn. Probeer maar eens ons tegen te houden, inspecteur.
Goedenavond, meneer. Welkom in de Carlos Club. Goedenavond. Bent u lid? Nee. Spijt me. Ik kom alleen deze tas even afgeven voor iemand. Waar is de camera? Daar ginds, meneer. O ja, dank u wel. Nee, maar wie hebben we daar nou? Als je ooit... Hoe kom jij zo ineens hier, Clayton? Langham, hoe gaat het? Wel, een boel beter, zoals je ziet. Maar wat doe jij hier? Heb je me niks van gezegd dat je naar Londen zou komen? Ik kom maar even binnenlopen. Ik moet hier die tas afgeven voor iemand. Wat doet u hier? Chubby Costello speelt hier. Chubby Costello? Ja, ga me toch niet vertellen dat je nooit van Chubby Costello gehoord hebt. Heeft hij muziek geschreven voor mijn nieuwe film? Oh, juist, ja. Ja. Nou, u excuseert me wel. Dag, Clayton. Goedenavond, meneer. Goedenavond. Kan ik deze tas bij u in bewaring geven? Zekere meneer Leslie komt me vanavond afhalen. Leslie, zegt u? Ja. Alsjeblieft, het is dan... Oh, dank u zeer, meneer. Dank u blieft. Ik zal er extra voor zorgen, meneer. Ik dank u. Goedenavond. Goedenavond, meneer. Zeg, het loopt allemaal gesmeerd, Paul. Ik zie helemaal geen politiewagens. Ja, ligt niet. Wat dacht je? Overigens heeft die Lloyd de boel goed voor elkaar. Mm-hmm. En een best plekje voor ons om zo ongezien te parkeren. Kijk, Paul. Daar staat iemand aan de overkant in dat portiek. Kijk je daar maar niks van aan, Ina. Dat is allemaal Lloyd en zijn vrolijke snuiters. Ach, ja, natuurlijk. Is die klok op het dashboard gelijk? Ja, het is net 12 uur geweest. Ik begrijp niet waarom we Danny niet meer teruggezien hebben. We zagen hem die club binnengaan en al... Ja, hij kan door een andere uitgang weggegaan zijn natuurlijk. En Vince? Ik wed er wat onder dat Vince nog binnen is. Paul, kijk eens wie daaruit komt. Ja, ik zie het. Is dat diezelfde tas van Danny? Ja. En dat is dan de persoon waar we op wachten. Draai dat raam open, Ina. Vlug. Wat ga je doen? Ik moet bij die hoek zijn voordat onze vriend eraan komt. Goedenavond, Lonsdale. Vlaanderen. Kan ik je een lift geven? Ik dacht dat jij nog in Zwitserland zat. We zijn 3 dagen geleden teruggekomen. Maar ik heb vanmorgen je hotel nog opgebeld om te informeren of je daar nog was. Ik heb met de eigenaar gesproken en die zei me... Dat we voor het weekend naar Luzern waren vertrokken. Ja. Dat weet ik, ja. Maar je sprak toen niet met de eigenaar van het hotel, maar met een zekere inspecteur Schmid. Ik had hem daar geposteerd om een eventueel telefoontje van jou af te wachten. Jij gemene gluiper. Geef mij die tas maar, Lonsdale. Probeer hem maar te krijgen. Lonsdale, je bent gek. Je komt toch niet lang met die tas. Lonsdale, kijk uit, die wagen. Hoe is het met hem, brigadier? Ik weet het niet, meneer. De inspecteur is op het ogenblik bij hem. Hij kwam recht op ons af, juist toen we gas gaven. Ja, ik heb nog geprobeerd hem te stoppen. Ja, dat merkte ik nog wel, meneer. Nou... De ambulance zal weer direct hier zijn. Oh, daar is de inspecteur. Inspecteur? Is hij er erg aan toe? Heel erg. Het ergste, denk ik. Dood? Ja. Ja, maar wat gebeurt er dan met al dat geld in die tas, Vlaanderen? Krijgt Julia dat terug? Ach, natuurlijk. Maak je daar maar niet meer zorgen over, Danny. De inspecteur zal vanmiddag wel contact met je opnemen. Aha. Hoe is die vreselijke geschiedenis eigenlijk begonnen, meneer Vlaanderen? Het is begonnen toen Vince Langham hoorde van die brand in Santa Barbara... en besloot een boek te schrijven over die hele zaak. Aha. Toen dat boek klaar was, stuurde hij het naar Frieda Sands om te laten kopiëren. Het meisje dat het manuscript overtypte was Dolly Brazer. Ze was toen tijdelijk aan die typeinrichting van Sands verbonden. En zo werd die Dolly Brazer er dus bij betrokken. Ja. Vince liet het boek toen aan Carl Milborne lezen... die er onmiddellijk beslag op legde...
en er bij Vince op aandrongen te laten uitgeven onder een pseudoniem. Richard Randolph. Ja, maar hoe werd mijn broer er dan bij betrokken? Uw broer, Maurice Lonsdale, had aan uw man een belangrijke som gelds geleend. Oh. En hij eiste onmiddellijke terugbetaling. Ze hadden hier een woordenwisseling over, waarbij Karel op een gegeven moment het boek Te jong om te sterven ter sprake bracht. Mm-hmm. Lonsdale, die al verschillende oplichtingspraktijken op zijn naam had staan, realiseerde zich toen dat Julia Carrington een zeer vermogende vrouw was en dat het boek prachtig gebruikt zou kunnen worden als materiaal voor een flinke chantage. Dit is ontzettend. Mm-hmm. Gaat u in Vlaanderen? Nou, op instructies van Lonsdale vertrok Karel dus naar Genève en had daar een onderhoud met Julia. Op weg naar zijn hotel werd hij toen overreden en gedood. Lonsdale besloot toen het plan zelf verder uit te werken. Hij telefoneerde Julia, zichzelf uitgevend voor Karel, en hij zei toen dat dat ongeluk maar een voorwendsel was. Later heeft hij ook bij u die twijfel gewekt, mevrouw Milborn. Ja, dat was toen hij mij die hoed stuurde, met dat briefje in de band. Ja, dat briefje was inderdaad geschreven in het handschrift van uw man, maar het was niet gedateerd. En het was tevoren door uw man aan uw broer gestuurd. Lonsdale heeft het toen gedateerd. Ja, maar waarom? Waarom zou Lonsdale mevrouw Milborn hebben willen wijsmaken dat haar man nog in leven was? Ja. Dat zat zo. Het was zijn bedoeling Julia daarvan te overtuigen, omdat hij wist dat als mevrouw Milborn dacht dat haar man niet dood was, zij daar werk van zou maken en dat Julia daar dan zeker ook van zou horen. Ja, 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 ja. Wat Lonsdale echter niet heeft voorzien, was dat Margaret mij zou inschakelen. Mm-hmm. Toen hij dan hoorde dat die Dolly Brazer een goede kennis van mij was, heeft hij haar opgedragen mij op te zoeken en me te waarschuwen mij niet met die zaak in te laten. Maar waarom werd het arme kind zo mishandeld, Paul? Nou, om mij te laten voelen dat hij de zaak heel ernstig opvatte en om Dolly bij te brengen dat ze nooit mocht doorslaan. Mm-hmm. Hij heeft u ook gedreigd, niet, mevrouw Milborn? Hij heeft u ook bang gemaakt met die geschiedenis over Danny en dat bezoek aan Maidenhead. Ja. Hij heeft mij geprest om aan u dat hele verhaal over die zogenaamde chantage door Danny Clayton voor te liggen. Maar ik heb direct geprobeerd u terug te houden van het bezoek aan die woonboot. Een oude vriend van mij, een bekend acteur, heeft toen het hotel opgebeld. Oh ja, zie je. Ik dacht dadelijk dat ik die stem meer gehoord had. Vertel eens, mevrouw Milborn. Wanneer realiseerde u zich precies dat uw broer tegen u gelogen had? Toen ik in Sint Moritz was. Tot die tijd geloofde ik dat Karel nog leefde. Ik was ervan overtuigd dat die twee telefoongesprekken in Londen en in Genève echt waren. Leek de stem van uw man enigszins op die van uw broer? Ja, merkwaardig genoeg wel. Vooral door de telefoon. Ja, maar wanneer kwam u nu precies tot de overtuiging dat uw broer fout was? Op de avond dat we in Sint Moritz aankwamen, kwam mijn broer mijn kamer binnen. Hij was kwaad en hij had gedronken. Hij vertelde mij dat Karel Julia Carrington gechanteerd had. Dat hij met die chantage zou doorgaan. Hij zei dat als ik hem daar niet bij zou helpen, hij de verdenking op mij zou laten rusten. Wat hij inderdaad gedaan heeft nadat u uit Sint Moritz vertrokken was. Is dat waar? Ja. Hij deed het voorkomen of hij van plan was zelfmoord te plegen en liet een briefje achter dat u volkomen verdacht maakte. Oh. Morse. Ja. Maar, Paul, vertel mij nou eens even hoe Vince Langham in die hele geschiedenis past. Nou, hoewel Vince eigenlijk niet precies wist wat er eigenlijk aan de hand was, was hij er toch niet vies van zelf ook een soort chantage toe te passen. Uh-huh. Hij wilde namelijk op welke manier dan ook Julia proberen te dwingen met hem een film te maken. Ik ben ervan overtuigd dat als Julia had toegestemd, hij de uitgevers geprest zou hebben om de uitgaven verder te stoppen en dat boek, Te jong om te sterven, aan hem terug te geven. Ja, ja, ja. Ik geloof wel dat u gelijk hebt, meneer Vlaanderen. Ik weet dat mijn broer bang was voor Langham. Hij dacht dat hij iets in zijn schild voerde. Daarom begon hij ineens de verdenking op hem te schuiven. Die sigarettenkoker, bedoelt u? Ja. Later besloot hij zich van hem te ontdoen. Ik hoef u verder natuurlijk niet te vertellen wat er daarna gebeurd is. Nee. En, Paul, wat gebeurt er nou verder met dat boek nou? Milborn en Lonsdale dood zijn. Het was tenslotte verkocht en... Het doet er nu niet meer toe wat er verder mee gebeurt, Ina. Mm-hmm. Nee, ik heb er al met Vince over gesproken en die interesseert het boek ook al niet meer. Wat bedoel je?
Wel, ik heb Julia vanochtend opgebeld. Ik heb haar alles over Lansdale verteld en ook wat er vannacht allemaal is gebeurd. Zij is van plan om de rechten terug te kopen en de hele waarheid over zichzelf, over Hollywood, de brand, enfin, over alles, zelf bekend te maken. Ach. Wat bedoel je dat ze tenslotte toch besloten heeft om haar autobiografie te gaan schrijven? Nee, dat bedoel ik helemaal niet. Julia kan amper een behoorlijke brief schrijven, laat staan een boek. Ja, maar wat bedoel je dan? Nou, precies een uur geleden had ik een telefoongesprek met New York, met de World Magazine, dat bekende maandblad. Zij willen, en Julia wil dat ook, dat jij het verhaal schrijft van Julia Carrington, Paul. Ik? Mm-hmm. Willen ze dat Paul het schrijft? Ja. Een goed boek door je man geschreven zal dat te jong om te sterven waardeloos maken. Maar dat is toch onmogelijk? Ik ben geen uitgesproken romancier. Ik schrijf zo nu en dan maar eens een boekje. Bovendien zit ik het over mijn oren in het werk. Ik heb al een nieuw boek op stapel staan voor de najaarsaanbieding en tegen het eind van het jaar moet een ogenblik. Zou dat betekenen, Danny, dat wij terug zouden moeten naar St. Moritz? Ja, ik denk het wel, ja. Maar Ina, wat hou je in je hoofd? Bedoel je nu, Danny? Zo gauw mogelijk? Ja, liever vandaag dan morgen. Maar waar wil je toch heen, Ina? Waar ik heen wil? Naar St. Moritz natuurlijk. Ach, Ina! Hij schrijft het, Danny. Sapostie, hij zal het schrijven. Oh, ja. Zo klonk voorlopig voor de laatste maal de muziek van Koos van der Griend bij Pauw Vlaanderen. Want Tot ziens in Londen was de laatste aflevering van Pauw Vlaanderen en het Milbourne Mysterie, een herhaling uit 1966. Jan van Ees was Pauw Vlaanderen en Eva Janssen speelde Ina. En verder hoorde u Donald de Marcas, Frans Kokshoorn, Huip Oerizant, Fecia Rone, Jan Verkoeren, Jan Borkes, Rob Gieraerts, Wiesje Bouwmeester, Jos van Turenhout, Hans Karsenbarg en Nel Snel. De technische realisatie was in handen van Henk van der Steeg en Siem Vonk en de regie had Dick van Putten. Pauw Vlaanderen werd, zoals u weet, geschreven door de Engelse detective-schrijver Francis Durbridge en de vertaling was van Johan Bennick en dat was Jan van Ees zelf, Johan Bennick.